taleer. Bezoek de leukes vol plezier. 25 jaar geslupt hier rond, met zijn vleugelen op zien kom. Overal kunsten tegen, dat dingste is Zuidse vliegen. Al is het weer, dan niet meer wit. De dino blijft nog weer. Zoeken met dansen, zoeken met chansen, dat is de engel van de streek. Albert. Ik ken het achtergrond. Oh, joepie. En als u de hele dag op de baan aanwezig blijft. Bowie RNL, zang en gewend. Het laboratorium van Wim Jenning, vroeger zeer bekend amateur wielrenner. Fair Play Center. Sergi Nacharsini met de 2013 Igor Kachev uit Rusland met de 2014 uit Chili. Posthuis Relax is de zaak voor Louise Portiekelen. U vindt ze vandaag hier op de baan. Want dit is niet op
eerste tijd. En het parcours komen of er niet veel beter, dames en heren. Dat is dan jammer. Maar ergens ben ik toch wel blij dat dat in het bezit blijft van die zon en zo'n meubelen. Wel leuk, ja, als er een finish is. Zeker. Ja, is goed. Hij komt eraan. De winnaar van de 10e editie van de Stadsloop Maastricht van de Bowie LLM Marathon. En kijk eens inderdaad, hij glimlacht weer, hij is blij. Uit Ethiopië voor het Adidas team, Genkane Tessema. Tweede plaats voor de man met de nummer 1008, Actual Wondermarin. En tweede voor een derde plaats, Wonder Wassam Tessa, ook Ethiopië. Zodat we dus krijgen Ethiopië nummer 1, 2 en 3. Zou kunnen dat een beetje langer is, hij was er zelf niet afgemalend, hè? Wat heb ik altijd van dat zie ik nu niet meer op de film hoor. Maar ik heb meer aan het drukken. Meer aan het dekken. Nog meer? Ja, is het goed? Ja. Op de engel. Hoi, dag, Dat gaat makkelijk, hè? Dat gaat makkelijk. Ruud, hoeveel voorspringers hebt de Engel? Ja, ja. Ja, die man is zo lang, die Voordat hij begon Oh ja, en dat hij als eerste moest. Hij had er niks van gezegd dat hij zelf ook. hoeveel moeten er komen er nog? Veel, ik weet het niet hoor. Ik dacht dat het zoiets 8. 8 of zo, ja.
man ook? Ja, er komt wat. Ja hoor. Precies boven. Deze nog één. Komt hij gekostumeerd of zonder kostuum? Ik heb hem niet omzien kleren, dus ik weet het niet zeker. Welk kostuum? Hij zat niet op dezelfde... Kostuum? Hé, joh. Lekker. Hier staat de kop van de Engel. Jongens, pas op, pas op, pas op. Pas op, dat gaat. Jongens, maken we even los. Jongens, even een keer losmaken. Mag jullie even tot ik los. Die bal heb ze gezien. Wat heb ze gezien? Hoeveel Jägermeisters heb je al gezien? En die straks in drinken. Dames en heren, staan in de vlag bij de Engel. En ik kwam even vragen, maat, wieveel Jägermeisters heb je gehad voordat ze eronder komt? Eén. En dat was genoeg. We hebben ze halverwege nog de neiging gehad om echt te gaan vliegen of speelt allemaal net? Ik heb alleen maar stonten, geneten van de lui. Het was heerlijk en ik ga het best nog wel een keer doen. Hey! Jongens, dat ook. Wat doe je nog in? We zijn een 2,5 jaar persoon. Ja. Maar ik was gewoon vanavond. Ja, en jij ook. Ja. Heerlijk, heerlijk. Hoeveel doen we daar? Het podium daar. Ja. Want even. Applaus. Wat hartstikke.
Even de laatste commando afwachten, hè. Even de laatste commando afwachten. Nee, wij gewoon. Wacht, die jongens klaar. Iedereen verwacht op deze les nog in ieder geval. Precies moest bij ons beschreven hier te brengen. Er zuid in streken door de brengen, dat komt samen, ze hebben altijd voor het ding. Want die nergens op de grond blijven, van jong en oud, is een groot respect. Van de leuk van mijn streek is er een school geworden. Hopelijk maakt het nog door. Dat wil ik voor die even zeggen. Het wordt samengevat, diep in de hand, van dezelfde engel van een schoenstreek stad. Wil iemand spreken? Alleen al hebben gemeend omdat de regel altijd present is voor die chariteit, overal bij is, een fenomeen is geworden van de streek om dit jubileum, gekoppeld aan het goede doel van Ronald McDonald, om hem te huldigen. Nog een keer een applaus voor de regel van de streek. En wie kent de regel zien als daar zijn vrouwke mee bij is. Voor mij Jos ook een applaus. Dames en heren, we hebben de grootste kleine vrouw, de ambassadeur van Maastricht, gevraagd als ziek wil presenteren. Dus ik zeg er niks meer, we gaan door over tot het heel bijzonders. Nog één keer een applaus voor de regel. Ja! Zo, het eerste wat ik dan wil vragen is, en dat fluistert me Barry in, of er een klein beetje naar achter kunnen gaan, zodat de Hermanieke zijn vader in kunnen schuiven, want die gewoon dadelijk in obade brengen. Maar voordat we dat gaan doen, man, is om niet de eer om die uit te reiken. En we wisten natuurlijk dat dat aankwam, maar we wisten natuurlijk niet wat er allemaal op staat. We hebben Veer, en dan bedoel ik natuurlijk Connie Peters, met die compagnon Marlstoen en ik, hebben besloten om die OLP, was de Oetsgewaakhups, met alle die engelen spreken, om die ook naar u te brengen. Maar om er nu nog toch het speciaals aan toe te voegen, hebben we gezegd, oké, voldoen er toch het leukste. We hebben 2 liedjes opnieuw opgenomen. En dat is denk ik baden die moeten verontschuldigen, want er zit ergens in een jury. Frans Teunis en ik en het Marlstoenkoor hebben de engel van de streek. En de wals met de engel. Maar ik wil eens even vragen om de eerste assistent, die hier kom ik eens helpen, joh. Die blijft achter die gordijn doen, dat is mijn eerste assistent. Kijk eens aan. Ik vind het te gek om niet aan te bieden. De CD met de complimenten uit de streek van de engel. Alsjeblieft. Ja, wat staat er allemaal op? Heb ze de bril niet op als je? Je moet er wat een voorlezen. Nou, ik zal het ik voorlezen. De eerste titel die erop staat, dat is
De Engel wordt gezongen door Frans Teunis. En een tweede teken dat al erop staat, dat is de Engelenwals. En die wordt gezongen door Frans Teunis en Beppie Kraf. Dat weet ik gewoon niet meer dat is. En dan gaat heel niks wat erop staat, door de band Loes in the Blues, wordt gespeeld Hemel, die mis in een engel. En als het goed is, staat dat nu klaar en gewoon verdammen aan luisteren. Let op! Dat op, zei ja. Want dat is de eerste, maar die hebben we alleen, dat is dus de tweede. En jongens, het keum, zeggen ze in de streek. Onze wethouder Theo, wethouder en local burgemeester maken meteen gewoon 10. Ja,
dames en heren, gruppetjes gezien van het stadhuis, wat we speciaal voor hem in de Stanketsel hebben gezet. Om het gaat te stutten, zodat het gewicht van een engel die van bovenaf naar deze wereld komt, goed op zijn recht zou komen. Uiteraard de gemeente Maastricht is fantastisch gelukkig dat we niet alleen een engel hebben in de stadswapen, maar dat we een engel ook in Hoeks eigen persoon onder ons hebben al 24 jaar lang. En deze engel, Matt Hardy, dat is niet zomaar een figuur, niet zomaar een symbool geworden. Matt Hardy is ook op einde van ons geboren, die ons niet zien hoe het hart van de Maastricht in moet hebben, op de juiste plaats, bij de chariteit. Neem wat voor een activiteit voor het goed doel, als je een beroep wil op hem, Kumper in volle naad en druk erbij tot het succes van wat voor een activiteit er ook georganiseerd wordt. Loer hij met u hoe 11.000 man hij op de merk stond. Heer als engel van de Maastricht, het symbool van chariteit waar je wil zeggen. Hij heeft een erentitel niet verdiend, maar die erentitel die heeft er zelf bewerkstellig. Zelf, iedere keer apart, iedere keer weer op een uit. Tot laat in de avond, vroeg op stap, tot laat in de avond in dat pak. Dat is fantastisch. En ik denk dat het goed is, en van namens de gemeente Maastricht zeggen, misschien als dat wapen er een keer weg is, dan hebben we gewoon een foto van Matt, om eens wat te rappelleren. En een engel van Maastricht, die waakt over Maastricht, die waakt over de chariteit. En die dan een oproep om hem te steunen daarin. In zijn werk, zijn goed werk wat dat deed, dat kind er niet alleen, dat deed er met zijn familie, dat deed er met een hele hoop lui die hier ook achter mij stonden. Steunt hem daarin en steunt ook het doel van deze middag. Hartelijk proficiat, 24 jaar symbool van chariteit in Maastricht, namens het stadsbestuur. Namens het stadsbestuur. Aan de gang wil ik zeggen, ik wil al weggefloten. Van harte proficiat en gaat nog 24 jaar in deze creatie zo door en nu nogmaals steunt de engel van Maastricht in zijn geweldig werk. Dankjewel, proficiat. Zo dames en heren, dan wil ik nu vragen om John Hoede een stap naar verder doen, maar volgens Spieg gaat heel nu dirigeren de zaterharmoniekes van Maastricht. En wat zou die anders spelen als de engel van Maastricht. Let op! Denk dan, we spelen geen onwaardig of geen serenade, we spelen ertussen, hè? Want einde 's morgens en einde 's avonds. Hè? Je weet ook dat de engel 24 jaar voor de zaterharmonie opgelopen is. Ja, dat gaat alweer zo gaan. Ja. En ik wil even zeggen dat we dus samen beginnen en samen doen het twee, denk dan. We beginnen dus, we hebben allemaal een partituur gekregen, je weet het allemaal zo, die spelen altijd vals en veers spelen altijd zuiver. We beginnen dus gewoon ta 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 ta, je weet het wel hè? Zo, dat is nog eens een dirigent. We beginnen met ta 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 ta, weet je het? Oké, moet nog opletten als ze begint. En 3.
dirigent John Hoene het toch gepast om officieel dit feest te beginnen. En wat spelen we dan allemaal samen? Het Maastrichts volkslied. Wat zal er ook nog van zeggen? Gelijk beginnen en gelijk roetje. Samen beginnen, samen oetjeën. En punt zeggen ze gelijk beginnen en gelijk oetjeën. Maar je wordt er nog even op ik heb allemaal een partituur gekregen. Daar staat dus si-bemol en mi-bemol. Voor de lui die weten, dat jij dus si-bemol met de eerste. Ik geef je 3 tellen vooraf. Dat wil nu nog spannend duur. 1, 2, 3. Wat krijg je nu, als het goed is, een opbade van de engelenkoer die met een engel samen een liedje gaan doen. Ik weet niet wat, het zal wel een engelenwals zien. Ik denk dat we daar een keer op 33 uur. Wat gaat je zeggen? De wat? Ik weet dat dit doorgaan. Ik weet. Zal ik het spiekklop, dan ga ik niet met de band. Ik weet wel dat ik kan vliegen, maar ik kan niet komen. Oké, de engelenwals. Hallo, zijn jullie goed, dat drinkt? Dag over, jongens en meisjes. Allen achterin, nu weg. Zuig te leien, dan allee, de engelenwals. Jij dat nou weer? Dat zie je het wel, hè? Dat zie je het wel. Ja. Een applaus voor de lui van de techniek. Een goed applaus. Een applaus voor John Hoene. De eerste van de al van de zaak, de harmonie. Een applaus. 1949 und das Recht. Da ist es gekommen, an Ute Kunst, an de File Fleur, en die hebben we nog, ja ik heb het heel niet op, hè. De probeerders, het volk van de streek, de katerjacht, het ganse engelenkoer staat al gereed. Is de engel nog niet erin? Hold tot de quiz een keer. Vond ik het speech gewoon zeker wachten tot die goed gesproken wordt. Jongens, heb je de band klaar? Kunt je hem niet vinden? Is al weg? Zullen we er niet proberen? Vond ik het speech gewoon dat iemand nog een toespraak houden dat de dingen even laten hoe iets doen. Dan wordt er wel de muziek klaar en dan gaat het alweer weer. Let op, iemand van een engelenkoer. Die sprekers nu dan van een engelenkoer. We hebben heel lang geleden
heel lang samen gezongen en opgetreden. En er zijn nu van deze gelegenheid weer eens een keer bijeengekomen om wat een plunkje te geven. Want we hebben nog nooit zo'n leuke tijd metgemaakt als toen. We hebben jullie uit Limburg gezien, we hebben zelfs handtekeningen moeten uitdelen. We waren echte artiesten. En we willen het prachtig tot van nu op dit feest weer erbij maken zien. We houden allemaal van dat. En we hopen tot een engelenkoer nog eens een keer opnieuw. Maar daar in een oude versie nog eens een keer opnieuw laten gaan maken. Maat, je bent de beste. Ik moet zeggen, dat is de eerste keer in mijn leven dat ik het jammer vind dat iemand zo kort spreekt. Maar voor ik het spreek is het nog niet geregeld, jongens. Heb je de muziek aan doen? Oké, dan komt wij dan met het vervolg van het programma. Jongens, dat is een Limburgse artiest. Ik ben blij dat ik Limburger ben. Met mijn taal die ik spreek en ook zing. En ik blijf het zeggen op na al die jaren. Ik ben gewend dat ik hier ben geboren. Dat zie af en toe eens in de vreemde stoel. Dan kunt weer dat verlangen en moet ik even school. Al is er ergens anders nog zo schoon. Houd van Limburg en wie ik hem wil doen. La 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 la. La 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 la. Als het te laat is, dan heb je de spietel van. Genieten van het leven, zolang es het nog kan. La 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 la. Want straks als het te laat is, dan heb je de spietel van. Genieten van het leven, zolang es het maar kan. Dames en heren, chef Diederik, hebben we nog een daverend applaus. Engel van de streek, provincia. Het is voor mij een groete hierheen. En nou van de streekverburgerij dich te mogen feliciteren en te feesteren met die magnifiek en uniek jubilee. Iedereen is gruuts op die. Daarom vieren we weer Engelenfeest in uw stad. Want door de jaren is wel gebleken dat Stieken's hart hebt gestolen met die engelenstreken. Honderden keren vloog Stieg over de grond met kapotte knieën en een blauw kont. Maar daar was het pas in de element en was het geluid oprecht, puur amusement. Mijn streek heet sowieso een aparte engel. En een engel met een vrouw. En die vrouw van die engel is een engel van een vrouw. Stop.
naar even langer. Alle wat ik hebben moet. Het biedt niet en nog meer wangen. En dat is toch alles goed. Biedt niet en nog meer wangen. En dat is toch alles goed. Want zolang dit boom zal bloeien en in zijn kleuren zal staan, en zal ik hem nooit vergooien en nooit met een anderen gaan. Zal ik hem nooit vergooien en nooit met een anderen gaan. Die was een ganse zoon, vanuit Donkers was hij bijna rond. 4 dagen, 10.000 gezien, dan vond ze niet vriend, dan vond ze niet vriend, dan vond ze niet vriend. La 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 la, la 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 la, la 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 la, dan vond ze niet vriend, dan vond ze niet vriend. Dan even wil ik zeker ook al die ondernemers van het Streeflaantje die ervoor gezorgd hebben dat hij een keur van prijs gesteld voor de schuif die in 4 categorieën gekleurd hebben. En die mag ik zeggen, het waren in ieder geval die één geliefd zien. En dan met een applaus voor het Streeflaantje die een ondersteuning geven voor het Ronald McDonald. Gewoon over Pietsgoedmeeting en daarvoor wordt de grote engel op het podium gekregen en Malou, de dochter van de engel. Malou, geef aan die de oor. Goedemiddag dames en heren, jongens en meisjes. Ik kan het goed vertellen wie heet gewonnen. Als eerste gaan we beginnen met de extra prijs. Dat beginnen onze jongste, deelnemer, en dat is Robert Smits. Alle kinderen kunnen zich rechts aan de zijkant van het podium naar boven komen en de prijs hier op het podium in ontvangst komen nemen. We beginnen weer met de categorie 4 tot en met 6-jarigen. De eerste prijs gaat naar Charlotte Blanco. De tweede prijs gaat naar Axel van Beek. De derde prijs naar Romy Ducheteau. De vierde prijs Femke Vreins. De vijfde prijs naar Clarence Kupas. Dan gaan we weer met de 7 en 8-jarigen. De eerste prijs gaat naar Michael van Wissen. De tweede prijs gaat naar Benjamin Roos. De derde prijs naar Anouk Hamers. De vierde prijs naar Selix Kuku. De vijfde prijs naar Witkeen Wong. Dan gaan we weer met de 9 en 10-jarigen. Dat is gewoon de eerste prijs gaat naar Michel en Rona. De tweede prijs naar Pascal Martens. De derde prijs naar Tim Boots. De vierde prijs Michael Moermans. De vijfde Philippe Moermans. Dan komen we bij de rest van de dat zie je 11 en 12-jarigen. De eerste prijs gaat naar Guido Martens. De tweede naar Stephanie Brabant. De derde naar Oslep Ayo Duju. De vierde prijs naar Brigitte Mulders. En de vijfde prijs naar Jozef Dion. En natuurlijk, al die andere kinderen die nu niet in de prijzen zijn gevallen, dan werd het, dat kinderen maar een paar en een prijs winnen, valideren natuurlijk allemaal een prijs zullen aanbieden. Maar dan had het van tot burgerland op de deur. Boeiend. Kom eens erbij. Burger, Boezes en Hollands erbij. Kom op.
Janine, dat is wel even doen. Kom op, hol erbij. Je kunt gewoon eten in de chickerstraat. En Joseph de Jong. Hou de Jong erbij. Wie ben jij? Stefanie. Nee. Maar hier, en dat is ook braaf om al die aantal kindertjes die hij op dit moment op een prijs niet zien komen ophalen. Hoe verschillend de man of pap in bed. Ja, oké. Ja. We zingen allemaal, ja. De eerste grote liefde in je leven. Allemaal, dat is je moeder. Vergeet dat niet. Oké. De eerste grote liefde in je leven. Daar is je moeder, doe haar geen verdriet. Al komt voor jou de tijd dat je gaat trouwen. Je blijft van haar nog steeds het meeste gouden. De eerste grote liefde in je leven, daar is je moeder, vergeet dat niet. Maar meisje toch, we zingen vandaag samen een liedje. Ik vind je geweldig. Ja, oké. Ja, oké. We praten met de handen, iedereen. Before he knew he had it going on, before he knew he was right on top, and now I'm known as the voice of Europe. Zing mee. Sherry, allemaal iedereen. Sherry, mooi. Dans met mij, de tango d'amore. Sherry, nou. Sherry, geweldig. Want we zijn voor elkaar geboren. Sherry, Sherry, blijf bij mij de hele nacht. Sherry, oh mijn Sherry, slechts op jou heb ik gewacht. En die blijft maar allemaal in de handen, iedereen. Hoi! Alright, fine, come on. Hoi! Yes, sir. Go! No matter what happened, he stayed real clean. He never got affected by nicotine. Yes, indeed, he stayed the same. He knew how to stick to the rules of game. Las Vegas. Okay. Oh, China. Geweldig. Moscow. Ongelooflijk. Paris. Sherry. We praten bij allemaal iedereen. Sherry.
zo, ja? We gaan dansen, kom maar. De huiskamer, oké. Ja, alright, fijn. Ja, oké. Ja, oké. Ja, alright. Fijn, ja. Alright, come on. Yes, sir, oké. Go! Alright, let's dance. Select to black and burn. It's coming up. Yeah, okay, yeah. Check your mic. There's only empty. He's the man. With it. You cannot be no less glory. Turn around and check his story. Come on and sing along. Everybody knows this song. Als maar het kramer werd ik geboren. Als maar het kramer werd ik bestaan. Mijn hart zal voor altijd behoren aan de mensen, de markt en mijn kraam. We klappen in de handen, iedereen. Hoi! Oh! Okay. E-D-D-Y-W. He loves all of you. All right. International famous in Belgium. Make yeah. Like an everlasting. Make us Euroblasting. It's time to shake it down. Cause something's in your town. Als maar het kramer ik geboren. Als maar het kramer bij ik bestaan. Mijn hart zal voor altijd behoren aan de mensen, de markt en mijn graf. Kijk, u weet, een vader heeft al de composities voor mij geschreven, dames en heren. Dat vind ik onvoorstelbaar. Zangkraft heeft zoveel jaren met mij te samengewerkt. En hier staat zijn dochter naast mij. Geef ze een geweldig applaus. Zorg op de bek. Ja, applaus. Zo, we gaan nog één liedje doen. Het laatste liedje van Eddy. En dan tot er een gebeurt dat de engel heen hoe de toren is gekomen. Wilt de heer Meugel treffen, want de heer springt goed in de vliegmachine. Let op! Oké, we springen allemaal mee en we wiegen mee met het liedje Ik spring uit de vliegmachine. Ik spring uit de vliegmachine, alleen maar om jou te zien, om jou te behagen, weer in alles wagen. En zweef ik de brug erdoor, daar hoor ik een engelenkoor. Dat zingt heel spontaan, laat Annie maar gaan, die komt gestaan. Steeds die gitaar en streelde dan zacht door haar haar. Nooit zal ik haar vergeten, daarom is het toch zo, dat is toch wij mannen zijn en spanste wij om samen te zijn. Het was zo fijn. Wij mannen zijn en spanste wij om samen te zijn.
ici. Lekker. Charles de koning van familie. Heerlijk. Els die nooit nog van familie. Apoesie die pas. Onderwijsje. Langs de Jekant. Toch al hier. Het allereerste uurtje van die. Onderwijsje. Langs de Jekant. Daar zag die Janneke, mijn Janneke, die als aan die. Was a time and a place where we go face to face. Everything you are on upon, every step away from my home. Don't you know that easy forget? I don't have a story on you there. Sometimes it was that what's so crazy about you? I just can't do without you. I'm gonna find another you. Nobody else can walk the way you walk. Nobody else can talk the way you talk. Nobody else can walk the way you walk. Nobody else can touch the way you touch. Nobody else can let the things that you do. There's nobody like you. Nobody else. There's no one like you. Daar gaan we met het geval. Dat is gelukkig, dat is belangrijk. Dan even ongewijden applaus geven voor de goals. Wie en Geusel, die voor verschillende dat het middag zien, hier hel hebben we ingezet. Hier een applaus op afbeurt. Ik maak het niet wat langer met deze lijstje en ik wil kinderen het woord geven aan Luister met een vol oer naar de voorzitter van de stichting 24 jaar Engelandstreek, Jan Hoen. Dames en heren, ter zien vanaf 12 uur vanmorgen zijn we bezig om te vieren de Ringel van de Streek. Maar de Ringel heeft gezegd, niet alleen voor mij, maar ook voor het goede doel. De Heer heeft vanmorgen, heeft er vanaf de toren vanaf het stadhuis, is er neergedaald, hij op de wereld, om aan het volk van de streek te zeggen, veel gauw vandaag vieren de Ringel van de Streek, maar ook denken van, zoals hier 24 jaar heeft gedacht aan de charité. En daar is het om te doen vandaag. Alles wat hier nu drinkt en straks zal drinken en gedronken, dat zal allemaal te gooien komen als het $100 bij het AZM in de streek. En je weet het, in een hoes hoe kinderen en ouders opgevangen worden. Mevrouw van Voorts op Voorts, welkom in het midden. De vrouw van de gouverneur, een applausje. Maar zij is als voorzitter van de Ronald van Dommerhuis naar Streek. Mevrouw, wij zijn bijzonder blij dat we in Streek kunnen feestvieren, maar dat we vooral daaraan koppelen een goed doel. Ik ga u daar een cheque geven. Een cheque wat een basisbedrag is, want als die mensen daar nog doorgaan met drinken, dat doen ze, dan krijgt u nog veel meer. Ik denk dat het bedrag wat ik u ga geven nadrukkelijk een paar keer verdubbeld gaat worden. Allemaal de ere van de Engel van de Streek die dit doel heeft uitgezocht. Dames en heren, mag ik ook uw aandacht, uw applaus, want dit feest met dit resultaat
was nooit mogelijk geweest als Bavaria, en daar staat weer Zwikkels voor, niet enorm gesponsord had om dit bedrag te brengen. Bavaria, de brouwerij waarin de Engel van de streek, daar bij Rembrandt, jaar 1 jaar onze zaken doet, heeft gezegd, veel doen met, en ze hebben het op een fantastische manier gedaan. Daarom, dus Middels, mag ik vragen met de Engel om een cheque te behandelen van de opbrengst tot nu toe naar het woord van wie aan mevrouw van Voorzitvoort. Als handgeld helemaal doorzoeken en dan wordt veel meer. 10.000 €. Dames en heren, veel garanderen dit bedrag nu, maar ik ken u, als het niet geregeld had, vandaag en dan was het al veel meer geweest, maar het kunt nog goed van ondoen tot 12 uur. Chef van de Lijnraad heeft namelijk een Engel op deze wijze tot uitdrukking gebracht als herinnering aan het feest van mevrouw, alsjeblieft. We gaan nog een beeldje uitkijken en dat is aan meneer Sminkels. Die krijgt ook een beeldje van de Engel van de streek. Er is een groep mensen die in Maastricht een thuis zoeken, een thuisver van huis. Fantastisch dat u hun op die manier ook een thuis brengt met bijdrage voor het Bonenbrughuis. Heel veel dank. Gehuurd, de Engel die we alleen maar gaat hebben voor het goede doel. Veel als comité hebben gemeend om dat nog ook persoonlijks tegenover te stellen. Renens die 24 jaar lang zich ingezet heeft voor de gemeenschap, die moet ook het zelf hebben. Ik heb een constructie zien en mag ik al vragen, de keuze is schat van een dochter, die kunt er aan een eeltje, kom maar doen. Hij zegt al, mag even eerst doen. Dames en heren, dat zie je engeltjes die altijd voor de venster stonden bij Rembrandt. Ik heb nu de eer om de Engel van de streek het bronzen beeld te ontwijken van hemzelf. Hij kent het, een Engel van de streek met het bronzen beeld. Hoe is ze altijd verenigd in de streek, in het brons, en zo huurt dat met zijn Engel. Zwoer, wat? Die vindt ze. Wat heeft geen werk niet. Zullen we eens even langs als een even voor hem zingen? Lang zal er leven, lang zal er leven, lang zal er leven, in Gloria, in de Gloria. De Engel van de streek. Applaus! Maar wat is, dames en heren, wat is de Engel zonder bij ons? Heer, zie is altijd erbij. Als de Engel weer gaat uit, zwalken over de streek, als ze weer het goede doel gaat, als ze voor de vastelavond doet gaat, overal, boem, de Engel is, daar is bij ons. Een eenheid in de streek. En daarom hebben we weer gedacht, maar Jos, huurt erbij.
maar Jos moet ook het krijgen van dat comité. En het is Malou die is de wachthanger, zag ik, denk erom als ze niet allemaal Jos denkt, dan krijgt ze ruizing. En wie wil doen ruizing hebben met Malou. Daarom, dames en heren, mag ik hij aanbieden als met een engel van de streek 24 jaar ik kan uithouden, dan moesten we de tijd zien. Voor we dat hartstikke zo'n horloge voor Majas. Applaus voor Majas. Wat komt erbij, jong? En dan ook van kinderen die hij neven stond, die hebben metgewonnen in het comité en die hebben gezegd, maak er het tunes van, maak er een volksfeest van, maak er het van, hoeveel je allemaal niet voor hoeven te betalen, goede leuke consumptie kunnen drinken en een goed feest hebben in de streek. Dat is het gezin Hardy. Een applaus. Mijn man, beste vriend, ik heb die man tenslotte nog gevraagd, wat zie die als nu hij zo stond in mijn plaats zou willen zeggen. De rest, ze is er op dit moment niet, ze is naar huis, zoals hier geëmotioneerd en maak het in de Harrenaam, maak het voorlezen. Weet zoals ze zegt, ik lees het voor. Jong, haar werken, je hebt het prachtig gedaan. Voor mij, de vrouw en de kinderen. We hebben het altijd heel leuk gehad. En ik kan dus niet zeggen wie goed zich op vandaag dit met die te maken bent maken. En die zegt altijd, ik ben een knappe vent, man. En dan zegt ze, dan kan die maar één ding op zeggen. Als ik er niet geweest was, dan was het niet zo knap geweest. Ik hou zienswaardig. Zeker zit handige peenhouders, hè? Nee, ik weet niet of er in de regie staat, of wat er nu ook geprepareerd is. Maar ik wil erbij niet van de bühne aankomen, dat zelf een paar woorden liedjes aangeven. Hé, is er, de ringer! Ja. Maastricht, bedankt. En ik wil dat wij zeggen naar u allemaal toe, namens mijn vrouw, mijn zoon, mijn dochter, gewoon naar Maastricht. Maastricht, wat is het prachtig. Maastricht, wat is het schoon. Zoeken apart en toch zo gewoon. Alsjeblieft, Maastricht, bedankt. En wie kunnen we treffen dan dit stukje afsluiten als we hier het gezag in. Maar prachtig werk naar mijn sleepkoop en de sleten die in het hart wil. Gewoon doen. Dank je man. Rob moet eronder. En hier komt doen. Geef nog een daar een applaus voor de afkeer. En dan weer weer met het programma. Ja, dat er weer waren veel niet zo geur. Bij komen kregen aardappels. Ja, dus je mond wordt niet groot, want de boom die dit krak, hakken, takken, tak, breekt in twee.
Ik ben zo blij, want ik ben alleen. Het is een zonnigfeest. Ik ben zo blij, want ik ben alleen. Ik wil die buren met een allerliefste schat. Ik hou zoveel van dich. Iedereen die plat, helemaal plat. Ik wil die buren. Mijn leven staat het hier. En zeg dan tegen mij. Zeg joh, ik wil nog meer. Voor de kabel wat. Speciaal voor Mot. Die beste zonnetje, ja die alleen. Als ik die zing, dan bubbelt me bij. Of in de regen, dan sturen dit me streek. Die beste familie, waren zonneleen. En iedereen die kinderen op de zee. Die beste familie, zwaalt in zonneschijn. Van die geleid, kijk die kriebels in de maag. Die wisselt zonnetje, waar niet met die draait aan. Die wisselt zonnetje, ja die geleid. Als ik die zing, dan bubbelen mijn been. Hey, hey, hey.
Roughest friend, when he had a heart as big as a well. Hidey, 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 She messed around with the guy.
niet wapen toe. Ja, het is mijn hart gelegen, verstreekt alle eeuwen. Verbleven die had niet gelegen, en bij de dreuf en plezier. Verhuurden al die oude histories, vergeet of grapjes in de zoet. We zorgen blonken bij de glories, of werelden met dingen doet. Dank aan iedereen die met dit gewerkt. En de Engel die dit nu begeven naar de Rembrandt en naar alle kroegjes op de markt. Heel hartelijk bedankt.